Ja, ik ga een afspraak met Paul van Dijk. Waar is dit voor dan? Praat maar Fries. Iemand jij erbel? Ik ben leraar op een middelbare school. In mijn vrije uurtjes, in mijn vrije tijd schreeuw ik boeken en theaterstukken. Eigenwies, screws ben eigenwies. Wat is het toch deer zonder dat nou die oorlog hier dat stik. Renske was stoer wezen. Dat die tekst voort is. En ik denk van nou, daar moet ik wat met doen. En toen heb ik het ik bewerken tot bijna eigenlijk. Op zijn kop hield er vergiftige stiekels en in zijn bek hier tosken zo grut als die van een haai. Stap, stap, stap. Het is dus haast een stukje rock'n'roll, denk ik. Een beetje de echtheid. Het rauwe van het Fries en soms ook heel het zefte van het Fries. Dat vind ik heel bijzonder.